waarlijk, help mij God almachtig. Burgemeester Jeroen Gerk. Broek deze hamer de komende jaren om democratische besluiten van de RIE van de gemeente Tietjerksterdeel te bekrachtigen. En ik wens jou daarbij uit naam van de bevolking van Tietjerksterdeel en uit naam van de RIE een hele protte succes. Het is een prachtig mooie gemeente waar ik aan de slag mee. En een gemeente die het heel veel biedt eigen wil met de participatie van de inwoners. En dat vind ik verschrikkelijk mooi. Wat verhoort er al hier van jou, maar ook van jouw gezin? Ja, de belangrijkste verhoring is dat verhuizen. En uw gezin dat verhuist mij de simmers is, maar ik zal van 1 maart ben ik hier, dus van Joert, ben ik hier aan de slag en wij een keer. En ik krijg een oorbaan, een hele oorbaan. Hoe ziet deze jongen eruit voor jou? Ik bedoel, er is een heel soort traditie. Je krijgt de ambtsketen, je krijgt de hamer. Maar hoe ziet die jongen er voor jou persoonlijk uit? Nou, het is echt een aanronding van een hele lange periode. Weet je mij, zeg maar, de sollicitatie tot aan de procedures die je trouwens hebben, die ronden je jong aan. En dat doe je op een hele feestelijke en ook op een traditionele manier. Met een heleboel prottige broeken omheen en binnen, die ik wel heel mooi vind. Een ambtsketen bijvoorbeeld, dat had echt wel een bepaalde symbolische waarde. En die maak je met trots en met trots dragen, dat doe ik.